En we beginnen met een bericht over een verbod op vliegtuigen uit Rusland en Noord-Korea in ons luchtruim. Dat is een bericht dat de Extra vandaag meldt. Russische en Noord-Koreaanse vliegtuigen mogen niet door het luchtruim van Curaçao vliegen. Dat staat in een bulletin van de luchtvaartautoriteiten en de Extra heeft daar inzage in gehad. In dat bulletin wordt vermeld dat vanaf 20 augustus tot en met 17 november sommige vliegtuigen geen toegang hebben tot het luchtruim van Curaçao en er ook niet mogen landen. Daarbij gaat het om alle vliegtuigen die door Rusland en Noord-Korea worden geëxploiteerd, gecharterd of die in die landen staan geregistreerd. Het heeft allemaal te maken met economische sancties die Nederland aan die landen heeft opgelegd. En daarom is er vanuit Nederland aan Curaçao door de Burgerluchtvaartautoriteit aangegeven dat ook die vliegtuigen hier niet welkom zijn.